Verpleeghuizen zetten verwarming lager door hoge gasprijzen. Dit is een behoorlijke inrichting hier, dus dat zal ook wel nodig zijn. Ik bedoel, anders dan heb je zoveel onkosten extra. En verder in deze Zeeland nu. Trein rijdt bus dwars door midden. En chef-kok van beste restaurant ter wereld. Goedenavond. Verpleeghuisorganisaties zetten de thermostaat lager. Ze moeten wel, zeggen ze, want de hoge gasprijzen zorgen voor ongekend hoge kosten. Zorgorganisatie SVRZ zet de temperatuur in alle woonkamers dan ook 2 graden omlaag. 2 graden lager staat de verwarming nu. De thermostaat is van 23 graden op 21 graden gezet. De radiatoren op standje 2. De bewoners van verpleeghuis Het Gasthuis in Middelburg hebben er wel begrip voor. Want het is een behoorlijke inrichting hier, dus dat zal ook wel nodig zijn. Ik bedoel, anders dan heb je zoveel onkosten extra. En dat is dan niet nodig. Hè? Nou, vind ik ook helemaal niet erg. Want dan heb je toch een pleet over je benen en zo. En je moet toch Nederland een beetje leefbaar maken. Hè? Dat helpt misschien. Hè? Mensen die niet meer mobiel zijn, niet kunnen bewegen. Ik ga niet koud krijgen. Nou, dat verwachten wij niet, omdat we met extra warme dekens op de kamers kunnen werken. En met een extra kleed of deken en extra warme kleding en misschien ook wat thermokussens en dat soort zaken. Daar zijn we wel mee bezig om dat ook goed af te stemmen met de zorgmedewerkers. Een extra trui aantrekken of een dekentje over de benen dus, als het bij 21 graden toch wat te frisjes wordt. Onze mensen hier, die zitten natuurlijk heel veel. En dan hebben ze natuurlijk kouder ook. Hè? Je bent niet zo in beweging. Hè? Dat is natuurlijk wel jammer eigenlijk. Hè? Heeft u het zelf snel koud? Ja, dat wel. Maar ik hou me met mijn kleding rekening. Dus wat dat betreft, dat gaat goed. Ja, ze moeten natuurlijk geen kou gaan lijden. We verlagen de temperatuur daar waar het kan met 2 graden. En we zorgen wel dat het comfortabel blijft. Het gaat wel om onze cliënten. En die moeten het wel comfortabel houden. De gasprijs is 3 keer zo hoog en de gasrekening onbetaalbaar. Met de huidige prijzen kan dat voor SVRZ in de miljoenen lopen. De thermostaat 2 graden lager zetten bespaart veel. Daarmee kunnen we op het totale gasverbruik zo'n 10% besparen als we dat de hele winter doen. 10% op de energiekosten, dus dat is echt ook weer heel serieus geld. 2 graden lager bespaart de SVRZ meer dan €200.000. Welk knopje wordt dan gedraaid om de thermostaat lager te zetten? Dat gaat dus ook via de software die achter deze techniek zit. SVRZ heeft de afgelopen jaren al veel besparingen gerealiseerd door de aanschaf van warmtepompen en hybride ketels. Ondanks dat zien ze zich toch genoodzaakt om nu ook de thermostaat lager te zetten. Ze gaan nu volle kracht door met verduurzamen. Dat is een hele grote klus en het vergt de nodige investeringen. Maar dat is hard nodig gezien de actualiteit met enorm stijgende energieprijzen. Wilt u nog koffie? Het is niet duidelijk hoe hoog de verwarming staat bij andere zorgorganisaties. Het ligt gevoelig. Wel geeft iedereen aan zich grote zorgen te maken over de stijgende prijzen. Nu zit ik lekker warm. Na een groot ongeluk op een spoorwegovergang in Bergen op Zoom is een deel van het treinverkeer in Zeeland gestremd. Een trein reed daar vanochtend een lege bus door midden, nadat hij op het spoor stil was komen te staan. Heel veel geld vrijgemaakt voor meer ondersteuning. De bus had op dat moment geen dienst. Er zaten geen passagiers in. De buschauffeur kon op tijd de bus verlaten. Ook in de trein raakte niemand gewond. Het is niet duidelijk waardoor de bus op de spoorwegovergang stilviel. Het treinverkeer ligt nog zeker tot en met woensdag stil. Voetbalclub Hoek maakt zich op voor de bekerwedstrijd tegen de Profs van Heerenveen morgenavond. Er zijn al 2000 kaarten verkocht voor deze wedstrijd in Hoek. Ik denk dat echt dat vol gaat zijn en daarom doe het ook als speler. Die match tegen een eredivisieploeg, boomvol stadion, de sfeer. Ik ben er klaar voor.
Het streekvervoer in Zeeland gaat woensdag, donderdag en vrijdag plat als onderdeel van een landelijke staking. De chauffeurs leggen het werk neer voor een betere CAO. Ze willen 10% meer loon en een lagere werkdruk. Volgens de vakbond doen bijna alle Zeeuwse chauffeurs mee met de staking. Een opmerkelijk onderzoek in een laboratorium in Kamperland, want daar doet de stichting Rugvin uniek onderzoek naar het effect van bruinvissenpoep op de groei van fytoplankton. Dat zijn algen in het water. Al jaren wordt in Amerika gekeken naar de invloed van walvissenpoep op het water. En stichting Rugvin neemt nu voor het eerst de bruinvis onder de loep. Dat is een dolfijnensoort. Ik heb 4 algen getest. Dus als je dat bij elkaar optelt, dan zou je voorzichtig wel kunnen zeggen dat door toevoeging van bruinvispoep de fytoplanktonsoorten zijn gaan groeien. En dat is belangrijk, want die plankton zorgt voor de helft van de zuurstof op aarde en voor opslag van CO2. Dus eigenlijk is de bruinvispoep gewoon belangrijk zodat wij kunnen ademen. Dat zou je uiteindelijk hopen te kunnen zeggen, inderdaad. Maar het is nu nog heel vroeg. Maar dat willen we heel graag kunnen zeggen, zeker, ja. Het duurt nog een maand of 2, maar Dennis is alweer begonnen met een nieuwe 20x5 kerstpakkettenactie. De pakketten gaan naar mensen die krap zitten. Ik denk dat het juist dit jaar nog harder nodig is, gezien de hoeveelheid aan exploderende energierekeningen en stijgende inflatie. En daar willen we graag weer een heleboel mensen mee ondersteunen. Kregen vorig jaar 1400 gezinnen een pakket, nu wil Dennis 10.000 pakketten maken. En een mevrouw die zegt, ja, eigenlijk was er dit jaar geen ruimte om kerst te vieren. Nu staat er gewoon voor iedereen iets lekkers op tafel en ligt er een cadeautje onder de kerstboom. Scholen en bedrijven gaan helpen bij de challenge en mensen kunnen zelf ook artikelen brengen bij inleverpunten. Van afwasser in Wilhelminadorp tot keukenchef bij het beste restaurant van de wereld. Dat is het verhaal van Koen Dieleman uit Capelle. Hij heeft een belangrijke rol bij restaurant Geranium in Kopenhagen. From Copenhagen, it's Geranium. Geranium in Kopenhagen werd eerder dit jaar uitgeroepen tot het beste restaurant van de wereld. Een grote eer die een Nederlands restaurant bijvoorbeeld nog nooit heeft ontvangen. Geranium is beroemd om zijn bijzondere gerechten. De chefkok is de meest bekroonde kok ter wereld. Een belangrijke rol in de keuken is weggelegd voor Koen Dieleman uit Capelle. Ik ben nu de keukenchef, dus ik heb verantwoordelijkheid over de keuken. En alles wat uit de keuken gaat naar de gast toe. En verantwoordelijkheid over het team. Dieleman leerde het vak bij restaurant Katseveer in Wilhelminadorp. Heeft niet veel veranderd? Niet veel veranderd, nee. Ja, de koksel. De koksel. Ik ben hier begonnen als afwasser een aantal jaar terug. En toen hield ik zo van de energie en het harde werken in de keuken dat ik besloot om de koksopleiding te gaan doen. En dat heb ik toen hier, een deel van dat heb ik hier gedaan. Inzet, altijd op tijd, werkte netjes. Dus ja, daar ga je mee door met zo'n jongen. En als zo'n jongen blijft en die kan een beetje knieën voor het vak. Ik weet niet of hij toen er niet af was kwam wat hij wilde worden, weet ik niet. Maar die zag al snel dat hij van mij altijd die kok wilde worden. Ja, patisserie heb ik natuurlijk gedaan. Dat is het beste uitzicht, hè, de patisserie. Ja. En koude kant ook een beetje en de kanten met zee ook, alles. Heb je alles staan, behalve dat? Ja. Toen werkte ik hier 3 jaar en ja, toen wou ik iets anders zien en een andere stap doen. En toen ben ik op stage gegaan in Kopenhagen bij Geranium. En ja, toen ben ik daar gebleven en nu nog steeds daar. Koen Dieleman is keukenchef in Kopenhagen en stuurt een team van 25 koks aan. Het is een beetje vergelijkbaar, alleen misschien andere smaken. Ja, dit is meer fruitig, hè? Ja, bloemig, fruitig. Het is gewoon zo'n geweldig gevoel dat je bij het beste restaurant ter wereld werkt. En dat is, ik kan nog steeds niet 100% ervan bijkomen, zeg maar. Omdat het zoiets groot dat je, er verandert natuurlijk het dagelijkse leven in de keuken verandert er niks aan. Begin mei, echt super gegeten daar. Fantastisch. Hoe was dat? Ja, fantastisch, another level. Okay? Ik heb zelf ook een mooi restaurant en ik geloof dat ik ook wel een potje kan koken, maar dat is wel een level up. Ja, ik wil op een gegeven moment wel mijn eigen restaurant beginnen ook. Dat is mijn droom geweest sinds dat ik de koksopleiding ben begonnen en daarvoor ook al.
Maar ik ben nog jong, dus ik heb nog de tijd om erover na te denken hoe precies. Maar ja, mijn eigen restaurant is toch wel mijn eindgoal. De dag begon buiig en dat klaarde vanmiddag een beetje op. Met 18, 19 graden was het gelukkig niet koud. Morgen en overmorgen beloven droog en wat zonniger te worden. Daarna toch weer kans op een bui. En tot zover deze Zeeland Nu. Nog een hele fijne maandagavond en tot morgen.